Die voeten mooi bij elkaar houden, ja? Wat ging die jongen heen springen net? Het is op het iets van puzzelpost nummer 12. Maar ook griezelig volle reacties aan met ik wil een hele speciale editie. Want ook koest echt die vreemd tegen. Dus net alleen de influencer. En dat gaan ze massaal doen. En dat is natuurlijk helemaal cool. Dit weer de foto trouwens. Een super coole foto van Jeremy. En natuurlijk hebben ik een winnaar. En de winnaar van deze week is Elise. Elise, gefeliciteerd. En Elise, zoals dit boek won, ik kom nu naar die tafel. Ik ben op een goede stritten en ik zocht een goede nummer van het huis. En als het goed is, ben het Elise en het Jere. Dus ik ben je nou even hoor. En dan hoop ik maar dat ze thuis is, want dat is natuurlijk altijd de vraag. Hey Reinoud. Hey Elise, hoe gaat het? Ja, goed. Wat ziet er goed uit? Dankjewel. Nou Elise, wat wist je van? Ik krijg op mijn telefoon TikTok om het sharen. Waar is er al je thuis? Mijn twangzuske, mijn man en mijn twangzuske haar vriendin is er. Oh, wat leuk. Dat is een heel huis vol. Ja. Elise, ik heb natuurlijk het boek voor jou, want dat heeft al woon. Prachtig boek. Kun je een beetje vangen? Jawel. Hoppa. Nou, dat doet heel goed Elise. Ben je een beetje sportief trouwens? Ja. Oké, dat komt heel goed uit. Coronatijd. En wat heeft al gedaan? Nou, heel veel mooie scholen bezig. En als ik terug de bedrijven terug gewoon kleed ben met mijn werk, dan ga ik gewoon lekker naar buitentaal of lekker op een iPad. Ja, wist. Nou, dus zei ik ben wel een beetje sportief. Ja. Rondje hardlopen, dat ga ik heel vaak. Oké. En hoe lang rust het? Als ik het gewoon lekker op tempo doe, dan doe ik het ongeveer 24 minuten. En hoeveel kilometer? Nou, 5. Wat zou je ervan vinden als dat de German met mij is naar jumpstijl drachten? Superleuk! Kom verder. Dit is mijn tweelingzuske en dit is de vriendin van Lieke Marieke. Oké. En ging ik maar naar drachten? Ja, dit ging heel mooi. Ja. Gaan we zin onder? Ja. Hartstikke goed. Oké, gewoon, kom erbij. Kom erbij gewoon. Dit is Van. Van de man. Hoi, hoi. Hoe is je gaan? Ja, goed, goed. Oké. En met die? Ja, heel goed, heel goed. Wat gaan we jullie doen? Nou, we gaan de meisjes even trucjes aanleren op de trampolines daar. Hoor. Oké. En dan ben ik de meester daarin vandaag. Oké. We zijn al bezig met de backflip, het ziet er echt geweldig goed uit. En gewoon is druk bezig om zijn training te gaan. En het gaat echt wel heel goed. Hoe gaat ie? Ja, goed. Is het leuk? Ja. Kijk, dat willen we graag. Goed, Heel goed? Ja, ik ja hoor. Oké. Ik denk nog een beetje oefenen. Alles in de macht? Ja. Oké. En dan gaan we daar nog gewoon zo meteen lekker door naar de trampoline. Oké, ik ben benieuwd. Dit gebeurt er in mijn hoofd. Ik zie mezelf huilend mijn moeder omhelzen. En ook al is hij al een jaar dood, zelfs mijn vader is erbij, in mijn gedachten. Hij valt me huilend om de hals en snikt dat hij zo blij is dat ik nog leef. Nou, dit weer dan even deze week een puzzelpost nummer 12. Wat vond je van Elise? Superleuk! Ja, dat toch. Ik heb het vond van Juan. Supergoeie uitleg. Ja, hij kan goed springen, hè, die jongen. Onvoorstelbaar. Worstelijk dik oorweken bij die welkom. Reageren op de eerstvolgende puzzelpost. En het is een hele speciale puzzelpost, want dan kun je die vrienden echt taggen. En dan kun je dus echt winnen. Dus net alleen de influencer taggen, maar echt die vrienden. Dus doe dat vooral. En dan kom ik oorweken bij die. Oké, hoi! Doei!
Kan mij Max helpen? Ik moet werken in het ziekenhuis. Maar de dierenarts is dicht. Echt weer? Ja. Wat kunnen wij doen? Van de bank komen en hoop je dat het net minder wordt.